Vanmiddag deed de rechtbank in Utrecht uitspraak in de zaak Kalbfleisch-Westerberg. Twee oud-rechters die verdacht werden van meineed. Een unicum in Nederland, want nooit eerder stonden rechters zelf voor de rechter. Vanmiddag werden Kalbfleisch en Westerberg vrijgesproken. Er stond veel op het spel in deze zaak, benadrukte ook de rechter vanmiddag aan het begin van zijn uitspraak. In deze zaken worden twee oud-rechters strafrechtelijk vervolgd, omdat ze opzettelijk als getuige in een voorlopig getuigenverhoor onder ede een valse verklaring zouden hebben afgelegd. Twee rechters die beschuldigd worden van liegen. Dat is uniek in Nederland. Het roept volgens sommigen vragen op over de integriteit en onafhankelijkheid van alle rechters. En dat in een tijd dat de rechtspraak toch al onder vuur ligt. Denk aan de zaak Wilders. Ik had even niet het gevoel, alsof ik voor een onafhankelijke rechtbank stond, alsof ik in de Tweede Kamer stond tegenover een collega van D66. Als de rechtbank vanmiddag de twee oud-collega's had veroordeeld, dan had ongetwijfeld het vertrouwen in de rechtspraak opnieuw een flinke dreun gekregen. Maar zover kwam het dus niet. Samenvattend komt het erop neer dat Kalbfleisch en Westerberg van alle hen te laste gelegde feiten worden vrijgesproken en dat de benadeelde partijen niet ontvankelijk worden verklaard in hun vordering. De klacht over de liegende rechters komt voort uit de Chipsholzaak. Midden jaren 90 krijgt een zakenman ruzie met de familie Poot van het bedrijf Chipshol. De zakenman is bevriend met rechter Kalbfleisch en zou hem om hulp hebben gevraagd. Kalbfleisch zou daarop een bevriende rechter, Westerberg, hebben gevraagd de rechtszaak tussen de zakenman en de familie Poot te doen. Rechter Westerberg doet de zaak inderdaad en oordeelt in het voordeel van de zakenman. Het Openbaar Ministerie concludeert na een onderzoek dat er van belangenverstrengeling geen sprake is. Maar inmiddels is er iets anders aan de hand. Tijdens hun verhoor onder ede ontkennen beide rechters dat ze goede vrienden zijn. Dat liegen ze, beweert het OM. Ze waren wel vrienden en daarover liegen is meineed. Maar dat, oordeelt de rechtbank vanmiddag, is dus niet bewezen. Nou, we zijn heel tevreden met deze uitspraak. De rechtbank heeft een goed vonnis gewezen, heeft de beschuldigingen tegen mijn cliënt verworpen, heeft hem vrijgesproken. En daar zijn we natuurlijk heel tevreden mee. Weinig tevredenheid bij de tegenpartij. Peter Poot van Chipshol ziet in de vrijspraak het bewijs dat de ene rechter niet onafhankelijk over de andere rechter kan oordelen. Mijn reactie is dat dit het failliet van de rechtsstaat is. Als rechters niet over collega-rechters rechtvaardige vonnissen kunnen vellen en dus misstanden die evident zijn niet veroordelen, dan kunnen we beter de hele zaak opheffen in Nederland. We hebben natuurlijk 2 weken geleden in ons requisitoren uitgelegd dat wij ten aanzien van een aantal feiten voldoende wettig en overtuigend bewijs aanwezig vonden. We hebben straffen geëist en de rechtbank komt nu tot een totaal andere conclusie. Een volledige vrijspraak, ja, dat is dan een grote teleurstelling. Geen teleurstelling, maar juist opluchting bij de belangenorganisatie van rechters. We hebben laten zien dat we tot onafhankelijk en onpartijdig oordeel in staat zijn. De raad hoopt dat door de vrijspraak van de twee oud-collega's het vertrouwen in de rechtspraak weer zal toenemen. Nou, dat twee oud-collega's worden verdacht van meineed, een heel ernstig feit, dat is inderdaad een nachtmerrie. En als dan de onafhankelijke rechter tot het oordeel komt dat het niet te bewijzen is, dan komt in ieder geval aan heel veel maatschappelijke onrust een eind. En ook aan de onzekerheid van die twee oud-collega's. Want die hadden natuurlijk ook een nachtmerrie de afgelopen jaren. Wat het belangrijkste is in deze zaak is toch dat de rechtsstaat zich van zijn beste kant heeft laten zien. In die zin dat de rechtsstaat heeft in deze zaak aangetoond dat het vermogen heeft om ook eigen rechters te berechten. En dat het dus niet een kwestie is van een soort closed shop of vriendenclubje die elkaar steeds de hand boven het hoofd houdt. 1-0 voor de rechtspraak dus. Maar dat door deze vrijspraak het debat over onze rechtspraak zal eindigen, dat verwacht niemand.